bouteille plasma. Oui. Faut que tu bouges les doigts aussi. Ja, met veel drooien al goed. Met weer als koe strooien. Mamy vo kroget gana Hanoeno, a gana Rimodello. C'est vo kaisur vo lesket François, puis en Joranke. Vo lesket François de Groge. A goed vo klaske har o Ganoen, ag o Gontaden, o Ganoen, ag o Gontaden. A o lezen zo, kijk man dit kan, pe konte, troezewit. Die shoe. Amadal, mis. Arrêt comprennent ket bon ben juste pe phrase au présent, arrêt comprennent ket
Bah, zo tuut ze spreken tamde wel leg, hè? Mais pas pas en troïdie, c'est qu'il m'a mis compte. Tout le monde a compris. Et qui dans la gale, Ah, dat is ons Albrecht, Petra postir ver, dat is midi vraiment pas un amzer brezon. Mamam gozit kedin a hoates an di midi, rio wangzad un hoas, devant an l'arbe. Meus ni me hoeze gladi medina onke. Ma mère sente udon a rogwita fenarbe. Kada wana gude, oui avait fait tromper. A pezrin dans rue malheureusement arbe. Ma mère au poyouang, zo bête et me zo coulen, on a des azoirés, herbes mas et blantines, on a une égalité qui mérite hardi. Maman, oui, non, quel précieux, n'a des données d'amouita. Ben on ne be blaviso, vin mina avancé, ben a fina tuyo me a mon macho ascre. Ba me on dan le wang zo bête me zo coulem, on dan de azoiré, herbe mazé blanti. On a une égalité qui m'est maintenant hardi. Maman, je reconnais l'anglien qui le refuse. Marino partival, non devenir ni biquem. Mais oui, tu dans si ouais, m'a pigoudé en crème. Ma mère, mes os assure de apaisam, je l'arrête. Comme les amis contents, qui ta vie l'arbe. Bévi n'est amant, paradis devant coquet. Sais-tu, ma zéudi misette, n'agaplamant, gandimam. De noix à huise glas, de vont à rouler bête. Good Petra na reo si was na wium ke. Pena design peta veligam plus dur. Alles en rusted si was ne pas dur. O moja dan spedon den goldan juru. Butuner och skicken nagiver bombocher. Anna on est vite tout pas dans une fouette tout d'agivrek som d'aune. Was penam gardier a commencé à buer. Stoleta di stoleta li es battet. C'est-à-dire vu un as de traite d'ouvrier. Avant panus clevet a buet ou intresser. Zo bed discongelé, noveli anagret. Malheur i mer karet keit a voir arbet. Oui, ta du a mamuna net ki di vel huma. Net ki da nombre sti di mio pugale.
Cada one i velte en perfekan gode. L'esquet du pugale da berna no choix. Pas eurete usa, zeu juste choix d'hiver. Ma les fenêtres bêtes, oui, vos divlom goudet. A Jean-Marie, na, o pesseur noir, o Bernousti, o Bernlond, a gon tid her tout, un ti brau, o Jules, vi gat an dag bechat. A Jean-Marie, na, o mam na Jean-Marie, o penna, a Jean-Louis, vi gat nou. Mais Jean-Louis non content que bar fur. Na hon don't de bar de rankemo. Ai da non, de bar ça quatre ba pele vi grab vi ayros évident. En mo tout a ferme dit nous tiu en Londres en tiu tout on dit dans pas de bar de visiter. Ma a pe vi la bout ga da par parc ben vi même rismo de gon. Ben fini dan waar squeeze de nou en ala bon. Ben beer là au gwell gade vom là. C'est toi ben notre réunion de famille. Ils vont là ma. Nous ce que les nou donc là, ils sont au pas pilba pas. Et ils squeeze vous de pas. Bon, c'était un gars de valise. En devoir l'air ou star en mardu de charbon, les gars Jean-Louis, les gars montrant de caresse. À Roquemont-Pantrin, il est là-dedans. Puis il dit, par Montparnasse, là, tu téléphone au din. Mais il dit, oui, il n'y a pas ton téléphone, ben avec les côtes, là. Dans Martin, ou armée, ou avec un téléphone, un cabinet, je ne trouve pas. Bon, allez, aide Jean-Marie, aide Jean-Louis Montrin, pour des par Montparnasse, ou à non, déjà, avoir élu dans le gauche, ou tout au corps, pour discuter un temps. Jean-Louis là, on met trop, on met clair là, on met de var là. On va deux jours ensemble. Bon, mais ça là, on a là le téléphone dedans là. Mais oui, que pas ton téléphone là, oui, que pas les voir. À gré que goût de garder, avec un dut ni avec guard tout. À cette nouvelle garée, moi, bénéfice, et dit que direct gabine, WC, voulez-vous causer? Hop là, là, Jean-Louis, on m'a un téléphone là. On m'a la hanche de moyen de Gozil là. Jean-Louis va à la cabine, prendre un eau où elle est, tire la gueule du, à la qui ben la cuvette. Mazad là, digoué dans Montparnasse, à Musque Cambide de la carte. Mais là, on dit dans mes amasclés en train, ou à trop en train. On va se voir de val, là. On n'est pas mon roscoe, non, ou ma mesque pris là, au long tempête. Bon, répondez. Maman, là, répondez, ce gars là. Mais comme sûr, tu vas bien m'aider là, car où est-ce que ce gars là? La vare de uache de lucer, bezet bedet batapa, et tu as pas de huitas d'illus à Guibares, évidemment, bas du Caire à Paris. Brokenval Vidario, guerre capitale, quelques mareas, montaboumen, cantratareas, un temps migotrou, et les on les dit, ne redotio la barras desi, natigabon plaitpon, da dote te vichas quel content, don Thomas Gan in meda beba, per lui gune mo codinentra. Aplar Johan, Jomas tueset, la vare non en waken credet, quelqu'un en autre gros gazonesi, var du giger gazonesi, anti noir la reguera, peut prendre des ibelles obria, quelqu'un malesquia sur pesuaden, qu'en bratois pédiou qui spontanen. Well, er beschreiben,
Ik ga die man op het onedi, waar ze gegen laten onezi. Waar meer die go prata zo lagat, ook man en oren die bezat, maar pas een tom kalon en de grijs, als de sagera die zo hebreis. A passion engagement structurel, quelqu'un me voit, moi je suis très bête, que persuaden, qu'il m'envoie mes spontanen, qu'il n'a pas parlé, bon miguet, bon aléron, bon dirolène, non da do cœur, da do repel, do que quel compte et quel précise. School ben moet een certificaat, waarbij lakken de was heel last, gauw scolaire, dan dat een certificaat. En dan wie ben sûr de gauw die certificaat, ben wat de maar dan een certificaat ben je vanzer, et puis comme ça maintenant, je me donne une heure étude, met wie dat. Dat beter peut-être met die school wie sklee en die was. Als je dit nu wat bit arme braas, guurend aan lucht, als je zou voor een develation. En door de rue bij jullie waar gouloi waar lume déjà er is een kebel, bedoel waar afrumen heb ik niet. Als er bloemen waar blassen waar goulou braas, waar hoes, geen waar wil wie ze willen wat 10 minuten François Moor, puis maîtresse was een tourtant door de moor warnen. En droog afrumen die staat dan naar Weles, rijden we ze bij pesken troen door de bloemen waar blassen. Panagol en draag samai wat milk gehaard. Dus de nanken waar je speert, dat spont het tot, pester maar de restje, wie hebben 2 kilometer tante niet ze daar, bindes, ben Monte Gervino, leggen wij dit op. Wat keer. Goederen, en draag rijden binden. Maar we hebben 2 kilometer tante, waren die verkeerd die, ik heb dat niet voor de non. Samai ik leid konten, dus toen een troef. Iscus visuel de nom, een teus, een boutique, een lutine, een gopernon, huitelrenon, een chemtra wat tout. Wie ze konden elkaar naar hand. A hem gewoon nou takkedin de basel, wat guasta wie toen draag was. Guasta was wie wat bit de Nice Allemagne, trouwens Pyrénées, après wat disque dans bar school, tu vois. Wat deux pieken wat je trouwens van. Nou, maar ik pico zijn we nu, met bouw een takken de henen, ter rond de wistries, en dan wat kost daar steer, maar toen op die krampus, rien niet leuk, hoor, toen op die krampus. Bij hun is wie zo, op raakkoos op de krampus la waren dit, als die goas, om melden rams déjà, wie ze halupen wel echt dit, tappen neder niet. David wie de nons, de zijn krampers bij heften dan door. En dan wel, waar je ridders, op Bernard niet waar ik ben, als je zo heeft, en mijn zoon beheert wie je boutique, dat toen de rechts kunnen waren nen, en dat door hybride, alors daar op bakkeerde, en je een rode duurt, en je gas zei nee, terug go logees, maar toen kan rijden. En dan duurt zij, koel rijden. En doe area 20 goals bij boord. Voor die kwijt zo'n aaien, die laat dit, naar 10 niveau toe, tappen bij zo. Als je valier heb je gedreid, als je zelf die was glij, dus Peter er beer van ons. Dan heb je een takke dies, wanneer je lekker het roept. Als we zetten bij game waar plumje bij een trouwerij, hoe kom je te straten, dan waar je legt. Recht wordt het is aan hele. Voor die hand het roepen, met bergwaar. Passer in een takkedis. Voor de goeie par guerre, waar je wandelt door het noord. Alors non, Nederland là. Maar là de vreugde dan, voilà die, beter die aan broek hand. Daar maken we niet gekregen, passeert tout le bil krampen, dan rijden dus een non. Om mij naar Shamai, die hadden je echt aan op. Met me doen, proeven, met me doen.
En die vrouw, die zaten dood. Pritters hebben er hoeven lezen wie ze binnen te gaan. En hij gaat toch weer niet gaan. Zelfs dat commentaar à Brahma, quand il is là, de fouiller là. Lance, bon, bah, qui se n'y va, mais de hielo dans le drôle là. Mais chama wat u lance nou hebben là. Non hala, mais me que doen. Pas veel rien là. A wat weer non là, we glitten me beter là. Puis de BDB boutique dans le ligne là. Tas casson de hielo na verne barrière là. Mais même le temps le bout là. Quand il va me rond. A ga ram het galop van leggen là. Mais nu is het tapper hon. Rien nog la loupe là. Pour le zee, wat pommen. Chama in de non, dat gaat Hurelaan. Aber Hurelaan, au tuteer, we hebben een ramsaloep bij le. Hij weet wat tapt. O, pisse spontaan, voor dan braaf heel ik ben. We me pot uit de zeep krampers, wat toen la bier krampen, wat toen la vrachtkoers, van toen la. Dat is dan niet gaas, dat samen de ramp nou. Maar wie ik heb een man naar de leg, wat ik weet waar heeft het dan door. Maar een wat, als je het wel, als dan kwart, rond braas tuwen, dus, waar heeft wat je wat dan door, puis vele daar, vele nog rook, vele pesket horen drode, daar heeft, hij wil niet passer die raak prenis te bier noir. Hij gaat de la commusel wist de zijn klassen, plusieurs rois, zand naar goede zwaar op haar heeft. Daar goede hampel tom op hem. Goede hampel tom. Binnen fine haram naar kopen. Hé, fantiek la. Doe te veel la. Tappen me naam tolmen la. En dan pisse zo eten, jamais. Hem is ons dan wel waar kost om dat bord van je heen. Hoe blijft spuffen, of hier kan. Den toen mee die op baren de branche. En Peter naar wel toen. Urgafanten. Spontjes. Op plagion de regera. En hoe kan ik wel nou laten? Ah ja, hem en nee, hem want dat kopen zola. En dit hoest voor de fantasie, de frotte wind de chamaille, en de grares nog de bartout, en de lardon, tepel zo, maar wel, puis zondag, ma remarque, puis zondag, quand de camarades là, ma remarque han, en ma laat de jong braas om là, met mevel, en dan wordt het de mooiste beest, cruel voor. Moet het op het hand, en die gaat samen met de wild, dan heb ik door haar koers om haar trampels. Mais au plat, wij houden door, een vee, en we houden door dan là. Condamn de zo mama, ken het thuis au prince peu, maar bu marquis manak peu Jules manak libéré. Oh la chamaille, maar bu marquis peu au Jules te libérant, tu vois niet meer là. Men on te met drie de map dus a huernes. Als ik geen been of pokken meer was, met een dussen naar je bouw, ja, dan mag ik het gaan voelen là. Niet meer liberen. Eeuw là. Nee, je moet de keze là. Nee, je doet een video van hem. Met portak, want we dit, ik gaan brouw. En laatste ding dat ik wat kan brouw là. Kan die, ik ga wel mee, voor reden, ik kan direct niet doen, en nu trom weer, maar zo. Ben filmstraf was hier zo wat man. Mais monsieur was fouetté là, et là va réchani, mais me soin de go drogoise, drogoise de vimisi, pas vie me dit mes ranking que la bourrade, mais vous venez rester, ma gavine au bois mat. On est femme yak dans l'eau, vive la noce et le fricot, mais mon souffle dans l'itra, lui mettant le canard. Des rois bidafricots, à l'œil en a bralette, mes brebis en distro, en trop de torrette. Ma gloire tourne grande, on tombe fainéant, à Gwynru à Garmat, biken grain sauvard, non. Au brebis, mais un grand tête, ma gloire tourne de rolette, mais la meune et mes tourments, il me zède un rayon bon. Mais what est ce maille, pilagaïzon. Oh, Westpont is groß. Dan lijkt er heeft het is kan. Maar Ramsbraas, zaad is mijn chance. Waar hopen dat ik jullie, en là, als puur scherpe hier op kant voor reden. Dan naar die jullie zo maar.
Wij weten kom Tilo Jean-Marie. Ja, was de wil. Ah ja, en daar is die dan met de zaar. Hoe het allemaal doen, dan op West Clemens, melodies, schreeuwen de pontjes toe te samelen. Dat doe je dat. Tazivedu de fante nawasale de fante nawasale me rencontrer Madou si quand ma maître me rencontrer Madou si quand ma maître bonjour, dit à Marie, peso mosquito quelle, peso mosquito quelle, oui, au clan Wagalon, pas travailler mon spéré, oui, au clan Wagalon, pas travailler mon spéré. Dunque clan Wagalon, que ne va d'abord spérer, que ne va d'abord spérer, mais d'un der jeunes organi, ya 16 mismes tremene, der jeunes organi, ya 16 mismes tremene, N'entra mena evan, n'entra mena zebonkin, n'entra mena zebonkin, mais do banguinadou, ah evan pas mes oui, do banguinadou, ah evan pas mes Badu mes oguindo, bawer et ma mérone, bawer et ma mérone, oh mes igasoudi, ya ma pesseron ma maître, oh mes igasoudi, ya ma pesseron ma maître. Quentor i vignado de sfantenawi amo, de sfantenawi amo, videvo banguindo, di ganden den kentreito, videvo banguindo, di ganden den kentreito. Que n'avo dit Marie, que n'avo do ataquele, que n'avo do ataquele, a doué do quelve, pas près de ma mesclene, a doué do quelve, pas près de ma mesclene. Audit ma gervichou, gana mes volontés, gana mes volontés, point gorva, point galop, les Antilles vu garder, oh, point gorva, point galop, les Antilles vu garder. Vi heel zo'n bevaar je gasten nee, maar kares, en tot. Maar gaan geven zo zon, gaan geven zo zon, zo begrijp ik toch. Ja. Ag mimesket de l'Amazon que ça vaut là doch, ma viande de gazon. Cette chose qu'on Ja. ag zon et vegret de zoti ag wechalpe wa me poyawan. Ja. Oh, wechalpe wan poyawan, croyez-moi si vous voulez.
Et vite l'envers franchement, lui, il fallait travailler. Des crawets d'rawam de vaga et avec 10 sous par jour. Et vi me zadote vezata, il n'y avait pas de secours. Ne wantin les maîtriser v'là, quand je suis parti commis. Et vigonne de vabara et misère dans la vie. Même des viges nos labourat, car je savais travailler. Couls ma pague vers la prade, ou bien autour du fumier. Mon reine est dans la hésiko, oui, pour tourner la terre. À l'IS avait je ne glébet, j'étais dans la misère. Et va ramer et barzonner chaud, je pataugeais dans la boue. À mimer et bas à parco, j'étais sale jusqu'aux genoux. À galant navige de bilan, et toujours après la nuit, gleb d'ourteil avige vasiliat, souvent j'étais sous la pluie. À des gournes vahamat, des patates et du lait, mais ne reines qu'érégovat, car du tout je les aimais. Trois à haine de nos vétas pour chercher une bonne amie, et Norcan tralala, et m'amuser dans la vie. Adal Hamad et Barzen nos véchou, moi je chantais dans les danses. À Guelmad Ganamejo, avec ça j'avais de la chance. J'cloque le rêve à bouteille, et tout en faisant le tour, ne jonge qu'est ban à parquer, ni même pas dans le labour. Bête nos aviges danso, au bourreau à la campagne. Dans Marseille à Yawakizo, s'amusait bien en Bretagne. Youhou! Reste à pénal comme elle demandait, cette foire en ta, pas foire en ta caresse, foire en ta caresse, les gars de l'Antiquistan, ou à ma caresse. Deux de jonge do. Oui, tout le monde est en ferme. Deux de jonge, on donne de foire en ta caresse, gaille bugal. Fait, là, on donne mais on t'en prend. À Gavangos, on va pinfal là, où ça. Ja, Taran liep après, chicanerait, ma qui obligé à rien. Cette feuille, oh ja, dan heb je de heul là. Cette wastag à gaz, à charbon cause waar me toe. Voilà, maar hadden we eens kraweren benak. À Gavon, wat Julia, zijn tual was. Cette ouais là que à charbon. Beste ferme là, les gens, je vois, mais. Fait là, il y a charbon, hein, il y a un commandant droit, mais on a là des vents de guerre. Avant guerre, ja, madame, ik wil er mee zo komen, ik ben moed. Oh, mais pour que la côte tape de compasse, que nog een goed uit de huis. Cette bon, ben, het toen duurt quoi de faire. La gaz, ik wat koos en tom, man, c'est le Tiagrof, parce que c'est le Tiagrof. A digwydd bacares, dan een goes op in de binnen, ja, hem multe, ja, hem rakin met bugal, de mecha, pesamon, a mer, en goes wel ding, ja, pande. Hem had met filo en squid. Daar heb je niet travel, daar heb je niet op. A digwydd bacares, de massa wat pavé, tom, met serieus bacares. A digwydd bacares, waar hom gai baza, krok, krok, krok. Krok. Ak een dut zele de hoesko krok chicane, krok raison, krok arthrose, heron là, moi de l'ovescos déjà là. Ça m'a dit ouais moi. Een dut là, ik ben fait wat de mees dat ma keer là de mon guerre. Oh mam là, mais même stra là. J'ai d'avoir peur. Gros peur oui, dit donc, on va trop erreur. Mais personne migrate là, mais oublie voir on doit gambas. Ya la ma pierre, mais car là bella quand on cabichou, bah pécopas, maîtresse de Nicky Begrec et Mestrous.
Achoy ma gaslui, kada belak tam kabishu be pekohen ma trevi metu ba charbon. Silhouette mat a hryglöver Averden neve savet Diva ben kam pivugere Averden neve savet Diva ben kam pivugere Mitt i navret ramös vele Östa förlut och böge Mitt i navret ramös vele Östa förlut och böge Och ni jale banu en eur Très grand nous d'ineur Och ni jale banu en eur Très grand nous ordineo Vadro kresse ames gwele Uppi morgwen o bege Vadro kresse ames gwele Uppi morgwen o bege Et une antenne où sa vogue Vet du Jésus eus dans nos terres Os daugues, vers Jésus, dans nos terres. Dans la bade ames gwere, un dénico d'obeye. Dans la bade ames gwere, un dénico d'obeye. Vadou les vagabonds en der fall, oh d'autres d'oral. Vadou les vagabonds en der fall, oh d'autres d'oral. Arrêment vas à vos diouets, ne mettra qu'un indigacé. Arrêment vas à vos diouets, Nemetra goda digase Bulldozerat tu porelu Da dos canola tanku Bulldozerat tu porelu Da dos canola tanku Arrêment bas à rodigue Na hinna ke na ignade Arrêment bas à rodigue, naïd na kero de sade. Mais au jaldre nei capellu, ves guelerado da pacu. Mais au jaldre nei capellu, ves guelerado da pacu. Arrêment bas à rodigue, un tiractal en un savet, arrêment bas à rodigue, un tiractal de savet. Savet un tieno, gant l'oio zitro. Savet un tieno, gant l'oio zitro. Elios iglen avlenio, bouquet du rosa nadosio. Elios iglen avlenio, bouquet du rosa nadosio. Bouquet du gwen, blenio glada, blenio melen. Bouquet du gwen, blenio glada, blenio melen. Mette vidom ala viken, hevo eno mette vlenjen. Mette vidom ala viken, hevo eno mette vlenjen. Vlenjen eve divane, julgara brøyo anglaze. Vlenjen
Divane, Dieu doit d'envoyer en Ik weet wat komt er hier af, maar hier heb je mijn kistrooi dus Bruxelles, zet ons quiz en tam van trein, zet er een berg van tam. Bon, mais ce rôle-là, Brom Mayon. Ja. Bon, an iedereen daar, aan Hessen. Goed repet, aan Hessen. Ja. Ja. Doe dit weer je net. Kirsten. Ja, weet je weer, Hessen. Non, Dieu seul lui s'était tout à Hessen. Wie ze geen predotjes, jutjes, justement. Mensen aan moord, wie ze geen. Wie ze je les aan Hessen, hier en daar, toen doet jaar zo aan Hessen. Blegantje, nee, wie dus toen moet je stemmen. Non. En moesten, met mijn kameraden, oh, je was nooit. Hier, meer, goed repet, aan moord, meer aan Hessen. Weet je? Lul gaan we la kissen. Kirsten. Lula, aber hemme bro goen we la kissen. We hebben la kissen. Toen nu doe appel à histen. Ja. Bon. Goed rit, meer daar Hessen. Pris. Oui, dus toen met Carlos Jessen, maar zo. Zo in Europa in Ronekemos, en we lakken Badour slee. Pas Badour, daar lak het Louzea was, non. Door slee, ijstie. Oh, poubelle in Ronekemos. Alors, où les rivales tournent avec, aux étoiles de Val, alors, we tenen hij meestal poubelle. Lakken door Gam, Papa, alles de zee. We zijn bij de zee paar op een zee op mis met ekenen. We lakken hij bazap zeer. Moest bestjessen maar weg aan mis meurs. Dat is een mode in de stemmetjes. En Mayan met haar maardes, daar doen hier is een dros. Justement, met peesreizen hier is Jood Jessen. En hier Jood Jessen. Ja. Daar werd best bij Jood Jessen. Ja. En nou, je weet dat Jood Jessen was. Maar was hier een fatality. Als dat een huis naar Jessen. Arme hort wij. Dus ze zeiden, Jood Jessen gaan in. Gast, wees vaart, wees zand, wees weer. Maar lavo, ik ga Jessen. Plus Jetten, zijn kale. We laten man tam door. Tam kloor. Wie die blust, alleen, maar plus fijn. We touwen op pizzie, dat is goed uit. Alleen we flast. Jessen, hij geeft bloed. En ba Sidurna Jutje, et la Bardour, Gable de Jessen, en Tandous, en Mestre de Ratio, justement, douce. En Rosraun, hoe is wat? Spontis, à l'air, même hoe dis à Jutje, we lakken daar aan Trebel, hebben hij, hoe der bidamro, Volgis, à Galois, un man, hij is, die moiseur voor land. Ja, met Volgis en Jutje. Bon, maar is een gatite. Ozan, na hij kijkt, o Sidurna. Maar, wie is den? Maar we eviten Hanwa. In de woord aan vader en dit. Apart de noos, hier horen we hij zal een toelui lakken naar man wie de Holland kan een salaire. Hier bij soms ben was, hier naar fern Brett, Brett maar voor han. Mais c'est bon.
vi sin tunde jer aller. Hier hunde gusket. Men daar den drøse galak dak, maar drøse kom ranetje de orazonak. Hendes gusket med galak, synes der var lekker en dytte hasen og dam. Elle a dormi sur un coussin d'air. Là, bij tam huis wat de hul qua. Tam harne wat bit qua, harne wat bit padus. Wat bit troes, de hul wat bit tam huis qua, dan de spel. Maar, u comprend niet meer, u anneer met de huis. Wanneer je huis real, hij geloof je dat je van dan was, nee, hij tapt alles van maar za, dan huis van je zegt niet. Hij is goed hij die vindt de witten naar leer. Café sleer. Waar zeggen. Ja man, maar hier hebben we zelf nu ook als meer zo'n monde een affaire breed, maar om een duur hand aan ons met de breed moet je vinden. Bon, dat is een goed deel. Hier ga ik gediteerd. Hier was het bij alle Chidour nog een halve dag Chidour. Wat je hazen zien, lekker wat goed. Meestal daar, lekker de dommet. Hier is je de Chidour. You just wat je tak een beetje in waar, wat je dan een beetje in zo mee waar zie doen. Wie win mis wie moet een week hebben dan lekker maar was hier zeer den hoor. Hier hoort doodpaas. Hij kleeft er een troes. Hier horen we paas al. Wat hij Oma doet met zijn honden naar Fernbreed. Hij wil in zitten, hij wil gaan, dat gaan tikken. Hij is gaan met zijn vrouw. Over met je. Zal je eens het kennen? Met flasco ne. Hij moest het. Vond je het leed. Hij goed erin, gezond weer laat. Kleven we aan broes, en kleven we aan huis. Als je het weer. Toen er goed zijn, moest je lagen. Ja, bon. Hij moest hier her met ogen naar zaa hier, krabben, hier lachen, matras, een brom en ik. Ze gaan het je doen, met zo'n hond affaire, maar hier wil een job wat doen dan affaire nog al. Peut-être met zo'n hondenhoed, maar wauw, job, flassen, hè. Bon. Hij hield die weer sauger doen. Allez op, ben maar van affaire. Ja, hier, maar was het. Job zelf, want je zelf beter zijn daar wezen was. Ik weet niet hoe brengt. Haar schreven ze maar voor ze dat je is. Allez, je naar voor zo. Hier gewoon wekken plaatsen, Niels. Hier laat me heel het leven bij Niels. Maar onlevensmijn, maar had je het dan mee. Hier gewoon bij Laschen. No, hier zag je broodje. Hier hallo bij Niels. Brummen, we toen du soms bij Niels galevejo. Het is weer notre personne. Non, je zat u lekker aan borden daar. Tu, meer hebben we weer een auto in Braas waar hij is. Hier, zus de man, hond, krijgen Niels, wo man toen doet mensen met potjes vlag, hoe wie als je naar Länder schrijven, met goede batterieën hier. Hier bij krijgen Niels, het is
Men mer salmailu en rannot och dulcinar. Man har bara zelban tyr. Att he har bara zelda bort vad garnet kan ticka. Och så på bra. Ja, men med har bett en massa här. När jag alltid med här med det. Jag skulle stå färn brett vid sig garnet han tycker. Hes garnet han tycker bra. Men trots att jag nog vet så. Han dog tre. Och bara var det då vet så. Amma Janna ser mer salmailu än resten av det. Vad fin. Sie har inte donne. Sie har inte den flaskan. Vad fint det är hochmes. En dytte salata. På just plat. Och salt du tyckte mot bara peder rahi. Ja, mer salmailu än resten av det. Vad fin. Nuis. Don Vanilis. Och nu en dua. Man tyr man tyr. Sada vaget. Sada vaget. Och nu en doin kuskun med hyrnan doin Vanilis. Med guer och en dytt. Vanilis ska leva sist. Hopp. Hij had maar zelf mee de ziel. Wat wil je? Lees je mee? Nou, staat er best vallen om die hoor. Oh ja, hij koos als je zo. Hij koos met zijn meeste vanilles. Nou, lees je mee. Maar het zat toch geweest, wie wat? Hij weet wel, als je met dat. Wat vallen trouw vanilles. Toen du nog zalle, alle wezen goeie aan doen. En de ser drejer passe på sig barsen la her. Jeg låter over. Nå, ikke mere med sig. Med sig mig. Tjers var, nå. Vi så var en dybt tappefald. Og der var nu fri. Og både spærsen. Wow. Sigaret så skyde havn og bærsen. Og nogen de går, måske så kan nu drøve sig bare fint her, og så er det bare, man kan sgu ikke bedre, hvad de gør. De læber bare, bort der garne af skissen, og siger, I'm don't pee, og bare, og tog dyt, og der var fald, låt hisse bare pås. Blach, blach. Habe da waget, pot gemishur. Dappet og begge det. Ja. Og der gosh. Diesen Rober Nils wie Höhe der Fährt. Also fallen Traum. Tun die om seine Anlage tappen nur Wien, was nur war auch war, nur Wien. Profitet der Herr, profitet der näher der Hartanos, der Vanillis, nicht. Also fallen Trau Vanillis. Men, när ni klädde om en trus och dammhörn, kväll, var min, der selv, dig, din. Og du nytter det vel. Hvad det? Unterm Hurn, mærker det. Det er hyggelig græt. Ja, der Hurn mærker. Ja, men så lader det, hvor der Hurn mærker. Og du ved, at der er skudt med det her. Mærker det, der Hurn. Og her så du lader den her. Waar was, als je skis. Dan schreef die vuurs, wie salve daar beet. Daar beet. Een potje stent. En dan zit je door een tas.
der så kødt du han der. Og her skuer gang der. Lad ikke kalde bare det der brummer i Altså med de skål gamsat, og zon lui danser, la ridi mai. Mesela ve bebeune be kan persgebla. Mi wa la murdua gaton bazen. Ma tempelo der fout. En een bij zijn finette de naam was er niet gar niet qua. Niet zo'n gan zo'n ze dat. Zo'n ze zo wel plag au vam. Au plag na van die mee au vam intens. En na van die mee au wedden die in fischel. Vam wa bra au plag. Zodat voor zo'n zo'n. Oh la la la, c'est trop. Oh la la la, di tra la la lo. La la lo, la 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 lo, di tra la la, no tra la di do no la di tra la la lo. Tra la la lo, vers na wandi misi di tra la la lo. Tralala va menam yo witi digde ni tralala le no trala di do no la di de ni tralala lo. Ni tralala lo vers na wandi misi digde ni tralala lo. Tralala lo va menam yo witi digde ni tralala le no trala di do no la di de ni tralala lo. Ni tra la la lo, et on dit da non fiche ni gre, ni tra la la lo. Tra la la lo, he vituelet pi we bro he di gre, ni tra la la den, tra la di do lo la di den, ni tra la la lo. Ni tra la la lo, verre wat to fun la di gre, ni tra la la lo. La la lo, metti mama wa bro ha di gre, ni tra la la den, tra la di do lo la di den, ni tra la la lo. Ni tra la la lo, veri wele che metta di gre, ni tra la la lo. La la lo, ha kalupa da bentira di gre, ni tra la la den, tra la di do lo la di den, ni tra la la lo. Ni tra la la lo, vamra lupe wari le di de ni tra la la lo. La la lo, met vera lupe wari le di de ni tra la la lo. La la lo, agal vene me mer di de ni tra la la de. Tra la di do lo la di de ni tra la la lo. Ni tra la la lo, me mer di soyen dro di de ni tra la la lo. La la lo, mette bla vite mes odigre, ni tra la la den, tra la di do lo la di den, ni tra la la lo. Ni tra la la lo, me vo maru agintere digre, ni tra la la lo. La la lo, la ken merbe lo calvere digre, ni tra la la den, tra la di do lo la di den, ni tra la la lo. Ni tra la la lo, la ken va no per va buke digre, ni tra la la lo. Tra la la lo, da wa vu du da wa vu tue digre, ni tra la la den, tra la di do lo la digre, ni tra la la lo. Ni tra la la lo, da wa vu du da wa vu tue digre, ni tra la la lo. Tra la la lo, he vit casso tro dan do ben digre, ni tra la la le no tra la di do lo la digre, ni tra la la lo. Ni tra la la lo, da wa vu tuen da wa vu du digre, ni tra la la lo. Tra la la lo, he vit casso tro dan do du digre, ni tra la la le no tra la di do lo la digre, ni tra la la lo. Ni tra la la lo, oh la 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 lo di re, ni tra la la lo. Tra la la lo, la
tolei la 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 do di de di tra la la de no tra la di do lo la di de ni tra la la do. Tra la di do lo la di de ni tra la la do. Tra la di do lo la di de ni tra la la do. No da roda due redeus culmar nungitat goder toden nor harante che na voglio vivere tonen blagnara ole e becalo odo quelle e non der tourner dans un bois de caresse, vida da joie, bella gloire, à des kilomètres de l'est, et ce brésil va nous voir, et la voyant, vivre dans l'est, tu vas da Caronen Kenny, a gonde stole dos fronde barren donne nore quasi. Quella voglio,
Bonjour au trou capitaine, capitaine je gardais. Bonjour au trou capitaine, capitaine je gardais. Pleur marzou la des diawans, bazar guerman placé. Pleur marzou la des diawans, bazar guerman placé. Du zé mein plahik diawans, très tu as nargué. Du zé mein plahik diawans, très tu as nargué. Oh, oh, vers en exercice, va d'achen vras camper. Oh, oh, vers en exercice, va d'achen vras camper. Comme du et de roi d'antan, très bête gars bonjour. Conduit et roi d'antan, très bête gars bonjour. Aben nos etiguezas, na que menas elu. Aben nos etiguezas, na que menas elu. Que na vo plahik yawan, que na vo, que na vo. Que na vo plahik yawan, que na vo, que na vo. Cabaz a fin d'en ranger, ma trevin ma vo. Cabaz a fin d'en ranger, ma trevin ma vo. Ik dier wie respond bewiska. Wel red met zo'n kwast, hè? Kwast. A me zo pak bras. En bras. A bras het pak en me gwel biskwast. Op pak, hè? Ik ken dat hè. A waar pak ze zo run. On run bras, en bras. A bras het klein met gwel biskwast. Pak ze waar, hè? Pak ze zo diep. Waar zo win. Win braas, de gwin, dus gwin is. Win? Pak zo diep. Waar win? Zo opbrand. Opbrand braas, en braas, en me gwel biskwast. Opbrand? Waar win? Waar pak? Zo diep. Waar brand zo nice? Zo nice braas. En braas. Braas de nice en me gwel biskwast. En nice? Brand? Win? Pak. Also die Mitte. Dan nee zo wie. Of wie braas. En braas. En braas wie met veel biskwast. En wie? Nee zo. Alle bakken er niet mee. En waar wie? Zo'n brand. Brand braas. En braas de brand en met veel biskwast. En brand? Wie sogar Reis, Amel sogar Brand, Brand sogar Wind, Wind sogar Brand, Brand sogar Bach,
Azodime. Waar brand zo blun. O blun braas, en braas, en brasse blun, en mus gwille biswa. En blun, brand zodat wie zodat lees, en lees zodat brand zodat win zodat glun zodat pak zodat tien. Pak zodat waar bluen zo oplag. Oplag, braas, en braas, en brasse plag, en mus gwille biswa. En plag, en zo bluen. Brand zodat wie zodat lees, en lees zodat brand zodat win zodat glun zodat pak. Apaga zodime. Adiwal, daar wou is zo notro. O notro braas, en braas, en braas, en otro, en wil biscuit. En notro. Apak zodime. Waar binnen notro zo ontok. Ontok braas, en braas, en braas, en tok, en wil biscuit. En tok. Notro. En notro. Agemei, mezo plagio een kwan, na brouwe plagio een zo barbro, agemei da zimei. Puis on met de parc braas. Tam remodel weer schön, dat is chance de Jean-Yves Aroost, puis wie ze genomen aan bepla, dan Marie en tam galon goel. Dat is leuk aan, nee, tam. Hij een crematorium. Nou, par Gilwenig, zo duur bij goel. Tost aan moor, bij bro pescatorium. En zo met het alak nurs bij bantiers, bij Bartolode de daar bij Wesho, Peptier, bij Petit en zo garil. Bij we nou PVB dit bij hoor, bij de penat. Maar wees je zo'n rebel bij Nosli, die zet te afbreken de kerne, alle jammer, bij garil, en dat gaat. Hij zet, bon, homo, plag, wie Petra waar vu, zet, bon, en fact, basé, wel juste, wel legal. Wat niks zo aan telefoon, dan maar zet hij later, bon, Guido, hoe doen we plag met mijn nieuw versom? Larde dan nam binnen jou, met zo'n ramnak de larde aan Nikke ondradista. Larde dan nam aan Inra op Pinnekoos. Bon, c'était in de factor de larde dan duw weg, naar de bal. Dat we dacht dan te veel marjan, figuur bij Juan daar Pinnekoos genoeg, maar had de series 3 op in de zwandelaar. Bon, Peter dus van de wandelaar. C'était hintig bij duw. Bon, allez, mam, Peter zo, namnak zo, jakamaat, bon, 9 dagen gaan namnak. Oh, non keren 9, non, maar ik rijd mijn papa aan mijn dag. Ja, papa's papa, ja. Nederhand daar paters mobiel. Pierre Marquim Dieu, Nederhand daar paters mobiel. Zet wat partage mobiel, nabel dan, naar rozen dan jal, guile dan jal, amaat.
Tape au banc de café, tape au grand point. Ah, c'est l'année, mais dan met respect lærdom, dan kunne dan vi ha persmobiler, vi nok pris verden for så ja, vel til piska mache, rond de boom daar pas bim daar. Oh, là ja mais on va me dire perrugen man. Ha grimmes med change. Crêpes de change. Ja, Jintje daar weer. Bon. Dan. Myske hånde vi internt gan gullo, ene med huiza skikka romme gan gwin ru, med janke gasten alla. Med gremme zoners gan ein måndag crematorium. Kasta crematorium. Ah ja, med alla crematorium. Ah, c'est bij groot change gedaan, maar dat crematorium, jamke den moet change. Ja, là, aan zo bij Crédit Agricole, pepra zo prest, meer dat crematorium. Ah, bij dat crematorium. C'est bon, tape op een kaf en ro. Ja, mais mam goudou zag, bij een crematorium, mais pas pour n'abet quoi. Hij be pas pour n'abet, non. Das geheime Bäcker wie heißt er? Das nein, das ist so Bäckerei ist quoi. Bäckerei ist. Bäckerei ist. Ja, Bäckerei ist nein, Toast quoi. Bäckerei ist. Ja, die Ranker danach man Bäckerei ist. Pour faire me qu'est, oui ouais. Mais avec clan 1000 glands par la voiture, il y a mon ken pels. Dat moest quoi. Aber het de ziel zo de Oman. Daar hoor notre bras. Hier nou mag goed. En het die dan haar die. En die was zo'n kan mag. We willen tot van je mag. Hebben vroesten nou, frictionen nou, Guinée, een tasje ploes, we willen nog. We laten mensen, we tanden, we dat heet, we willen naar de grond, we bouwen glas, we gaan niet toen dragen. Maar dan loopt het uit de wind, dat klaar. Voeter, daar wij gaan. Voeter, zonne die water. Ja, maar sinds dan mervel, hinten lauw maar machla, waar we kan mee lauw noemen. Ik ken weer pakken met wind, grote, van haar wie, maar waar macht het kees. Aber mijn pieuw heeft de lauw nodig, lauw maar, die niet begrepen. Maar lauw en moes, maar mij had ons daar doen. Het was lauw dan man had. Voor die wippe mannen, not hoe ze gaan laten, Peter en neer lopen. Oh, zo, wacht weer. Hoe je onder mijn nakken zo laat remmen, de dame, die arme stukken, wie één keer weer wil met die dan. Waar mannen. Ben je de dame onder mijn nakken daar? Ik ga naar kijken. Oh, onder de ogen, ik heb het gehad. Peter en laat niet naar. Mag ne gar naar de vram naar september. Voeten naar de en nou. Ah, hoe je het hij laat maar. En nu is het helemaal bij laten nog de boel daar nu. In wat je mag voor je, wat kunnen we? Het was meebel. Als je meebel aan je maat, je kunt laten schrijven dood. Maar dit is weer dood aan maat. Après maintenant, hij wist toen nog zo, dood. Maar op hen naar boord. Dat park, puis dat fruit, puis dat warm, puis voet de blij. Hij heeft zo gehad. Als je mag wat. Als betekent dat keer. Maar wie wil je zo gaan? Mag komt hij wel een breed. Als je meer weer lang dat wij kennen. Dus die gasten beeld dan mag. En voor jou in de maat. En daarna, een maat kan maken. Ja, die daar. Maar dan beter dan we het lekker, dan ben je lang wat in de magla. We vergeten dat niet. Alang de voordeel. Nou, nu kan ik het willen. Nou, dan beter dan mij. Maar we drijven dan magla, we brengen nou door een plaats en angelen. Ja,
goed om grijpen dan mee wegen wacht op dat lager brengen. En met gré la rismol, wat komt de inbrem zo, speelt ik la truc zo, zo d'actualité pas près. C'est super.